We'll be, as we'll be talking about this issue and going into history, going into the rise and fall, actually the rise of Islam, the fall of Islam, and the repeat of sacred history. En we gaan het hebben over de opkomst en de val van de islam en ook hoe die geschiedenis zich zal herhalen. A few years ago, Een and paar jaar geleden. before we get started, let's claim the promise in John 16:13. Laten we eerst een belofte lezen in Johannes 16, vers 13. In John 16:13, the Bible says, "Howbeit, when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth. For he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak. And he will show you things to come." Maar wanneer die komt, de geest van de waarheid, zal hij u de weg wijzen in heel de waarheid. Want hij zal niet vanuit zichzelf spreken, maar wat hij gehoord zal hebben, zal hij spreken. En de toekomstige dingen zal hij u verkondigen. And so the Bible says we need the Holy Spirit to guide our minds. So I want to ask God for the Holy Spirit to be with us De Bijbel as we zegt dat study His Word. we de geest nodig hebben om ons te leiden. En als we het woord nu studeren, zullen we daarom bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, we are bowed before thee, asking for the presence of your Holy Spirit to be with us, wij zijn gebogen voor u neer en vragen u om uw heilige geest om bij ons te to zijn. guide us into all truth and show us things to come. Om ons te leiden in alle waarheid en ons de toekomstige dingen te verkondigen. And help us understand that you look at the origins of things. Help ons de dingen te begrijpen en de origine van dingen te onderscheiden. And you declare the end from the beginning, Want u laat het einde zien vanaf het begin. and the things not yet done. En de dingen die nog niet geschied zijn. Saying, my counsel shall stand, En die zegt, mijn raad zal staan. and I shall do all my good pleasure. En ik zal alles doen naar mijn wil. Please grant us the Holy Spirit. Wilt u ons de heilige geest schenken? And we thank you for hearing and answering our prayer. En we danken u dat u ons gebed hoort And we en address our verhoort. prayer to the most holy place of the heavenly En sanctuary. wij adresseren ons gebed naar het allerheiligste in het hemels heiligdom. In Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen. Okay. Now in the book of Revelation, In het boek Openbaring, chapter 10 and chapter 14 are the beginning of deals with the foundation and the message of the Advent movement. heeft te maken met het begin van de Adventbeweging. And in chapter 10, we read about an angel En daar lezen we ook over een engel coming down from heaven, die van de hemel komt. a mighty angel. Een machtige engel. In Revelation chapter 1, we're going to establish the mighty angel right quick. In, Revelation chapter 10, verse 1, in Openbaring 10 vers 1. the Bible says, "And I saw another mighty angel come down from heaven, clothed with a cloud, and a rainbow was upon his head, and his face was as it were the sun, and his feet as pillars of fire." En ik zag een andere sterke engel, in het Engels staat machtige engel, uit de hemel afdalen. Hij was bekleed met een wolk en boven zijn hoofd was een regenboog. Zijn gezicht was als de zon en zijn voeten waren als zuilen van vuur. Now let's identify the mighty angel, because the mighty angel is important to the Advent movement. Laten we deze machtige engel identificeren, want die is belangrijk voor de Adventbeweging. And the study that we're going to be looking at. En de studie die we zullen hebben. The Bible says, first of all, how did the Bible identify this mighty angel? Hoe identificeert de Bijbel deze sterke of machtige engel? The Bible said his face was as it were the sun, and his feet as pillars of fire. Hij wordt beschreven als zijn gezicht als de zon en voeten als zuilen van vuur. According to the scriptures, Volgens de Bijbel, whose face is as it were the sun? wiens gezicht is als de zon? Let's go to Revelation chapter 1, verses 12 through 16. In Openbaring 1 vers 12 tot 16. The Bible said, "And I turned to see the voice that spake with me, and being turned I saw 7 golden candlesticks. En In the ik midst keerde mij om de stem te zien die met mij had gesproken. En toen ik mij had omgekeerd, zag ik 7 gouden kandelaren. And in the midst of the 7 candlesticks, one like the Son of Man, clothed with a garment down to his foot, and girded about with paps, and a golden girdle." En te midden van de 7 kandelaren zag ik iemand die op de Zoon des Mensen leek, gekleed in een gewaad tot op de voeten en op de borst omgord met een gouden gordel. His head on his head was white like wool, white as snow, and his eyes was a flame of fire.
En zijn hoofd en haar waren wit als witte wol als sneeuw, en zijn ogen waren als een vuurvlam. And his feet were like unto fine brass as if burned in a furnace, and his voice as the sound of many waters. En zijn voeten waren als blinkend koper, gloeiend gemaakt in een oven. En zijn stem klonk als het geluid van vele wateren. And he had in his right hand 7 stars, and out of his mouth went a sharp two-edged sword, and his countenance was as the sun shineth in his strength. En hij had 7 sterren in zijn rechterhand, en uit zijn mond kwam een tweesnijdend scherp zwaard. En zijn gezicht was zoals de zon schijnt in haar kracht. Notice the Bible said the one that stood in the midst of the 7 golden candlesticks, Dus diegene die te midden van de 7 gouden kandelaren ging, one like the Son of Man, als de zoon des mensen, the Bible said his countenance was as the sun zijn gezicht was als de zon, shineth in his strength. die schijnt in haar kracht. Now, who is called the Son of Man, just to be sure? Wie wordt dan zoon des mensen? Go me in your Bibles to Matthew chapter 16. Lees met mij in Mattheüs Verse 13. 16, vers 13. When Jesus came to the coast of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, Whom do men say I, the Son of Man, am? Toen Jezus gekomen was in het gebied van Caesarea Philippi, vroeg hij aan zijn discipelen: Wie zeggen de mensen dat ik, de zoon des mensen, ben? So we find that Christ is called the what? The Son of Man. Dus Jezus wordt zoon des mensen genoemd. And we found one like the Son of Man whose face was as the what? Sun. En we zagen de zoon des mensen, wie's gezicht was als de zon schijnt. In Matthew chapter 17, In Matthäus 17, verses 1 and 2, vers 1 en 2, the Bible talks about, and after 6 days, Jesus taketh Peter, James, and John, his brother, and bring them up into a high mountain apart, and was transfigured before them, and his face did shine as the sun. En na 6 dagen nam Jezus Petrus en Jacobus en Johannes, zijn broer, met zich mee en bracht hen op een hoge berg, alleen hen. En hij werd voor hun ogen van gedaante veranderd. Zijn gezicht straalde als de zon en zijn kleren werden wit als het licht. And so the mighty angel that will start the Advent movement is none other than Jesus. Dus de machtige engel die de adventbeweging begint is niemand anders dan Jezus zelf. Now Jesus will start the movement he will be clothed, he would do it with the gospel. En Jezus begint de adventbeweging en dat heeft te maken met het evangelie. Go me in your Bibles again for a moment. The Bible said the mighty angel, Revelation 10:1, is clothed. Want er staat dat de machtige engel is bekleed met. Now what is he clothed with? En waar is hij mee bekleed? Well, what does it mean to be clothed? Wat betekent dat überhaupt dat je bekleed bent? Go me back to Isaiah 61:10 In Jesaja 61 vers and look at the first 10. 2 lines. En kijk naar de eerste 2 The Bible says, regels. I will greatly rejoice in the Lord. My soul shall be joyful in my God, for you have clothed me with garments of salvation and has covered me with a robe of righteousness. 61 vers 10. 61, 10. Ja, vers 10. Ik ben zeer vrolijk in de Heere, mijn ziel verheugt zich in mijn God, want hij heeft mij bekleed met de klederen van het heil. De mantel van gerechtigheid heeft hij mij omgedaan. Ja, So Christ, the mighty angel, dus is clothed with Christus, what? Salvation. de machtige engel, is And with what? gekleed Righteousness. met heil en Everybody met say, I want you to see. gerechtigheid. And so salvation is deliverance from sin. Heil of redding heeft te maken met redding van zonde. We can see that, we can find that in Matthew 1:21. We vinden dat in Matthäus 1 vers 21. When the Bible says, and she shall bring forth a son and shall call his name Jesus, for he shall save his people from their sin. Ja, want in Matthäus 1 vers 21 zegt, en zij zal een zoon baren en u zult hem de naam Jezus geven, want hij zal zijn volk zalig maken of redden van hun zonden. And then the Bible says he's clothed with salvation. He's also clothed with what? Righteousness. Hij is dus bekleed met heil, met redding, maar ook met gerechtigheid. What is righteousness? Wat is dat dan, gerechtigheid? Go with me in your Bibles to Psalms 119, 172. In Psalm 119 vers 172. In Psalms 119, 172, the Bible says, My tongue shall speak of thy word,
For all thy commandments are righteousness. Mijn tong zal uw woorden bezingen, want al uw geboden zijn gerechtigheid, staat er in het Engels. We're going to find that righteousness is represented by the word of God, but righteousness here is represented as the law of God as well. Gerechtigheid is het woord van God, maar ook zijn wet. And so I want you to see, but now let's see, are these components, salvation and righteousness, is this connected to the gospel? Maar deze twee componenten, redding en gerechtigheid, zijn die ook verbonden met het Are these evangelie? connected to the gospel? Zijn ze gelinkt met het evangelie, ja of nee? Go with me to Romans 1:16 and 17. Ga met mij naar Romeinen 1, vers 16 en 17. Romans 1:16 and 17. If I'm going too fast, let me know. I'll slow it down a little bit. Als ik te snel ga, moet u het zeggen. That goes. But we have a lot to cover, though, brothers and sisters. And translation doesn't help it. Okay? Romeinen 1, vers 16 en 17. The Bible says in Romans 1:16 and 17, "For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, also to the Testament. Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as written, the just shall live by faith." Want ik schaam mij niet voor het evangelie van Christus, want het is een kracht van God tot zaligheid voor ieder die gelooft. Eerst voor de Jood en ook voor de Griek. Want de gerechtigheid van God wordt daarin geopenbaard, uit geloof tot geloof, zoals geschreven is. Maar de rechtvaardige zal uit het geloof leven. Now, I want to say one thing. I recognize, too, that most people are used to just listening to the preacher and not turning their Bibles that fast and having to look this book and that book and this book and that book. But the Bible said we're supposed to be searching the scriptures, not just listening to the sermons. Ja, veel mensen zijn niet meer gewend omdat ze luisteren alleen naar de preek. En daarom zijn ze niet meer gewend om snel mee de versen te zoeken. Hè, of dit boek of dat boek erbij te pakken. Maar ons wordt geleerd dat de methode van studeren vers met vers vergelijking Because that's inhoudt. how you find line upon line, precept on precept, here a little, there a little, unto the law and to the testimony. Ja, tot de wet en tot de getuigenis, dat is één principe, maar ook het vergelijken van ene regel en de andere regel. Hier een beetje en daar een beetje. Because by doing so, the scriptures explain themselves. It's not me giving what I think it means. Want zo laat je de Bijbel voor zichzelf spreken, niet dat ik jullie vertel wat het betekent. Okay? But I will try to keep it kind of slow here. Maar ik probeer het nog een beetje, een beetje aardig te blijven voor Good. jullie. So what we have here, we have the mighty angel who is Jesus, Dus we hebben de machtige engel, Jezus, starting the Advent movement. die de adventbeweging begint. He is clothed with salvation and with Hij is righteousness. bekleed met gerechtigheid en met heil. And that agency by which he's going to bring forth salvation, righteousness, is the gospel. En de manier waarop hij dat tot stand zal brengen is door het evangelie. And why is that going to be important? Because it's the gospel that's going to reveal to us the sure word of prophecy. En waarom is dat belangrijk? Omdat in het evangelie wordt ook de profetie aan ons In geopenbaard. 2 Peter 1:19, the Bible said it this way. In 2 Petrus 1 vers 19. For we also have a more sure word of prophecy, that we do well to take heed, as a light that shineth in a dark place, until the day dawn and the day star arise in our hearts. Notice the Bible didn't say we have we have just prophecy. It said we have a more sure word of prophecy. Ja, let me read it. En wij hebben het profetische woord dat vast en zeker is, staat er. En u doet er goed aan daarop acht te slaan als op een lamp die schijnt in een duistere plaats, totdat de dag aanbreekt en de morgenster opgaat in uw hart. Meaning that no matter what we want to, no matter what people say, God's word will meet fulfillment regardless if you believe it or not. Dat betekent dat of je het nou gelooft of niet, of je het aanneemt of niet, maar het zal gebeuren, vast en zeker. And so the word sure means certain word of prophecy. Ja, het betekent heel vast We're not en zeker. guessing. Je raadt niet. We're certain that Jesus will come again. We are certain about the prophetic issues of the image of the beast, the mark of the beast, and the things that we're talking about. We weten heel zeker dat Jezus terugkomt, wat het beeld van het beest, het merkteken inhoudt en waar we mee te doen And krijgen. as we continue, we're going to see that we're certain about this issue of the time
are previous time prophecies that all ended, that come up to 1844. En we All zijn- time prophecies end in 1844. En we zijn ook zeker over al onze tijdsprofetieën die allemaal eindigden in 1844. We're not to reapply time nor to set time after 1844. En na 1844 wordt er geen tijdperiode meer aangeduid. All right, let's go a little bit closer though. And so we're going to find here, so now Revelation 14 is the message of the Advent movement. En daarom is Openbaring 14 de boodschap van de Adventbeweging. It carries 3 prophetic messages. Want het heeft de 3 profetische boodschappen. And they carry the first, second, and third angels' messages. Namelijk de eerste, tweede en derde engelboodschap. And I wanted to say, did you know that there are 2 prophecies in the everlasting gospel? One in the first angels, it says one in the first angel's message, and the other one is in the everlasting gospel. But both of them are connected. Ja, dus er zijn 2 tijdprofetieën. Één in het eeuwige evangelie en de ander in de eerste In fact, engelboodschap. it's supposed to have been like this. Did you know that there were 2 time prophecies? One in the everlasting gospel, and the other in the first angel's message. Yeah, That's what's supposed to be. I Sorry see. about that typo there. All right, so let's talk about the first one, because that's what we're going to see first. Dus laten we de eerste zien. Most people think that the 23 days is the first time prophecy in the first angel's message, in the 3 angels' messages. Actually, the fall of the Ottoman Empire, which is the rise and fall of Islam, is your first time prophecy message in your first angel's message. And when that prophecy meets fulfillment, then we will see the prophecy of the 23 days. Ja, veel mensen denken dat de eerste tijdsprofetie waar ze aan denken is de 2300 avonden en morgens. Maar nee, de profetie van de opkomst en de val van het Ottomaanse Rijk komt daarvoor. En daarna pas de 2300 avonden en Let's morgens. take a look. Revelation 14:6, it says, "And I saw another angel fly in the midst of heaven." Openbaring 14:6. En Having- ik zag een andere engel die hoog aan de hemel vloog. Having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on the earth, to every nation and kindred and tongue and people. En hij had het eeuwige evangelie om dat te verkondigen aan hen die op de aarde wonen en aan elke natie, stam, taal en volk. Okay? It says here, now, where in the book of Revelation do we see an angel flying in the midst of heaven, besides Revelation 14:7? Ja, waar, behalve Openbaring 14 vers 7, zie jij nog dat een engel vliegt in het midden des hemels. Because the phrase another angel flying means that there was one before the angel of Revelation 14 Ja. flying in the midst of heaven. Want er zegt een andere engel, dus welke engel vloog er dan voor deze? All right? Let's take a note. Revelation 8:13 says, "And I beheld and heard an angel flying through the midst of heaven." En die engel vinden we beschreven in Openbaring 8, vers 13, waar staat: En ik zag en hoorde één engel die hoog aan de hemel vloog en met een luide stem riep: Wee, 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 hun die op de aarde wonen, vanwege de overige bazuinstoten van de 3 engelen die nog op de bazuin zullen blazen. But what I want you to notice is that very carefully, if you pay attention as we're studying, we're connecting lines and even paragraph and verses. This is Yeah. how the Bible will begin to explain itself. Je moet dus teksten met tekst vergelijken. Dus als je zegt een andere engel vloog, dan moet je weten, hé, waar vloog die eerste engel dan? And notice in this one here, Een ander is een tweede. Ja. Waar is die eerste dan gebleven? Dus je moet het met elkaar verbinden, dan zie je het grote plaatje. in Revelation 14:6 says, "I saw another angel fly in the midst of heaven." Then we come down here to Revelation 8:13, and when you read through, it says, "And an angel flying to where? The midst of heaven." En hier vloog hij in het midden That's how we des know that's hemels. the other one. In het midden des hemels. En diezelfde woorden vind je dus ook in Openbaring 8 vers 13. Because if you were to go back to Revelation 14, Revelation 13, 12, 11, 10, 9, only at 8 do you see an angel flying in this heaven. You don't see that in any of the previous chapters up to that point. Ja, want als je gewoon teruggaat vanaf Openbaring 14 en je leest hoofdstuk 13 en 12 en 11 en die voorgaande hoofdstukken,
zie je diezelfde manier van zeggen van een engel die vloog in het midden des hemels, vind je alleen in hoofdstuk 8 terug. Nee, die andere engel, toch? Ja, een andere engel komt in Openbaring 14. Maar die eerste engel die vloog, er vloog een engel, dat lees je in Openbaring 8 vers 13. So you have to pay attention to your words, flying in the midst of heaven. In Want Revelation er staat 10, gewoon the daar. angel, in Invitation 10, it says, I saw another angel come down from heaven. It's two different things we're going to see. Ja. Dus in hoofdstuk 8 vers 13 stond en een engel die vloog in het midden des hemels. En in Openbaring 14 zie je een andere engel. But both of these chapters are connected though. Maar die beide hoofdstukken zijn wel met elkaar gelinkt. Chapter 14 is going to show you the angel from the fifth trumpet going into the sixth and seventh trumpet. Ja, de hoofdstuk 14 die verwijst je terug naar deze engel op het moment dat de zesde en zevende bazuin ingeluid. Now, if you read worden. chapter 10 by itself, it says, I saw another angel. So who was another angel that came before the mighty angel in Revelation 10? Where was that? Now, you're going to see the Revelation chapter 10. I'm back in chapter 10, verse 1. Ja, en ook in hoofdstuk 10 ik zag een andere sterke engel. Now, who's the angel before this one? Wie is de engel die voor deze kwam? You're going to Want er find staat that ook that's the een angel andere. of the sixth trumpet and the second woe. En dan zie je dat dat terug verwijst naar de zesde engel en het tweede wee. Both the start of the chapter, Revelation chapter 10, and the start of the first angel's message, both point to the trumpets. That's what you're going to see. Ja, beide engelen, zowel this angel, This- deze engel and the other en one. die van the mighty hoofdstuk angel. 10, de machtige engel of sterke engel, verwijzen allebei terug naar de bazuinen. Well, let's go a little bit closer now. Everybody got that? I'm trying to move it slow on you on this one so you can get it. And don't get confused. Just follow the slides. You'll be okay. All right? Dus volg mij langzaam Die wijzen naar de bazuin. naar de bazuinen. Ja. Okay? And now, let's go a bit closer. And now the Bible says an angel. So what is an angel? An angel, according to the Bible, is a messenger, bringing tidings. This angel is not one in a series of the seven. This angel, in Revelation 8:13, this angel is not one in the series of the seven. It's supposed to be this angel is one in the series of the seven trumpets. Is not one in the series of seven trumpets, but simply another heavenly messenger. All right, but this is what it's bringing out here. It says here, flying in the midst of heaven. Now, Go back because I have to translate still. okay, Don't go Okay. too fast. Engel betekent boodschapper, die ook een boodschap brengt. En deze engel is niet een van de zeven bazuinen, maar is gewoon een andere hemelse boodschapper. okay. Now notice this with me again. Now it goes on and says, now that these three these angels are representing, you got the angel flying in the heaven, saying, woe, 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 for the three angels and the three trumpets that are yet to sound. Ja, als je even teruggaat naar Openbaring 8 vers 13, dan zie je dat je hebt die één engel die hoog aan de hemel vloog. En hij zei, wee, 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 hun die op de aarde wonen vanwege de overige bazuinstoten van de drie engelen die nog op de bazuin Now zullen notice blazen. very carefully, the three trumpets and the three woes are descriptions of, now this is what the big picture. This is what those last three trumpets are dealing with. Now watch carefully because our third angel's message is directly connected to this one. Our third angel's message is directly connected to this subject matter. Watch. It says here, I'm giving you a big picture first. Dit is eerst het grote plaatje. Hier heb je drie trompetten en die zijn tegelijkertijd ook drie weeën. Notice here, it said these three trumpets, talking about the fifth trumpet and the first woe. Ja, dus de vijfde trompet, de vijfde bazuin is dat. En het eerste wee. The sixth trumpet and the second woe. De zesde bazuin gaat samen met de tweede wee. And the seventh trumpet and the third woe. En de zevende bazuin gaat samen met de derde wee. Listen, these three trumpets
and the woes are descriptions of judgments that God has sent and will send on the papal beast. Ja, en als je dit ziet, dan zegt ze deze 3 bazuinen en deze 3 weeën zijn een beschrijving van de oordelen die God heeft gestuurd en zal sturen over het pauselijke beest. The abomination of the whole earth. This is from Miller's Evidence, page 115 and 116. De gruwel van de hele aarde. Okay, and that's what he was preaching back in the day. All right, now, the first prophecy of the everlasting gospel of the first angel's message and its fulfillment. De eerste profetie van het eeuwige evangelie van de eerste engelboodschap en zijn vervulling. The rise of Muhammad Dat and was the fall of the Ottoman Empire is, it says, the 5th trumpet and first woe, 6th trumpet and second woe. Ja, de opkomst van Mohammed en de val van het Ottomaanse Rijk is de 5e trompet, het eerste wee en de 6e bazuin en het tweede wee. Now this is very important because most people do not know that this is in prophecy, that the whole Muslim world is in the prophecy and what they're going to do in end time. Weten helemaal niet, verbinden niet, dat de islam is beschreven in de Bijbel, eerstens, en ook welke rol zij in onze tijd zullen vervullen. And right there in the book of Revelation, in Revelation chapters, especially chapter 9. Vooral vind je deze hele beschrijving in Openbaring 9. Okay? In Revelation 8:2, we're going to deal with the trumpets again. Now, let's talk about this angel with trumpets for a moment. We gaan het even hebben over het aspect van die engelen met deze bazuinen. And I saw an angel which stood before God, and to them were given 7 trumpets. I saw 7 angels which stood before God, and to them were given what? 7 trumpets. In Openbaring 8 vers 2. En ik zag de 7 engelen die voor God stonden en aan hen werden 7 bazuinen gegeven. Okay? We know an angel was a messenger or minister, but what is the trumpet symbolizing? Oké, we weten dat die engel een boodschapper is, maar die bazuin, wat stelt dat voor? In Jeremiah 4:19 it says, my bowels, I am pain at my heart. It says, my heart maketh a noise in me. I cannot hold my peace, because thou hast heard, O my soul, the sound of the trumpet, the alarm of war. A trumpet is a symbol of war. Jeremia 4 vers 19 staat, mijn binnenste, ik krimp ineen, wanden van mijn hart. Mijn hart is onrustig in mij, ik kan niet zwijgen, want u, mijn ziel, hoort bazuingeschal en krijgsgeschreeuw. Dus het is verbonden met oorlog. Now to give you a good example, what did Jesus say will be taking place in the world just before he comes? In Matthew 24, he said there'll be what? Wars and what? Rumors of wars. En wat had Jezus gezegd voorspeld in Matthäus 24? Er zullen oorlogen zijn en geruchten van oorlogen. Okay, let's go closer. The Bible says, and this angel's connected to the 7 angels and the 7 trumpets. Dus deze engel is verbonden met de 7 engelen met de 7 bazuinen. Okay, now notice again. It says the 3 angels yet to sound were what? The last 3 angels of the 7 trumpets De 3 of engelen. Revelation 8:2. Ja, dus That's what you see. You're taking notes, but good. Make sure you got it in your notes good, because that's what you're going to see. The 3 angels yet to sound were the last 3 angels of the 7 trumpets of Revelation 8:2. Ja, dus. Welkom, love. Amen. Zo, Openbaring 8, daar zien we dat de 3 engelen die nog zouden bazuinen, dat de laatste 3 engelen zijn van de 7 engelen die de bazuinen zouden blazen. In hoofdstuk 8. Okay. It says here, now notice, and it says here very clearly, the angel of the 5th trumpet and the first woe, the angel of the 6th trumpet and the second woe, and the angel of the 7th trumpet and third woe. That's make sure you know those 3 angels what they are. Je moet goed onthouden dat die laatste 3 engelen van de 7
bazuinen, dat die tegelijkertijd het eerste, tweede en derde wee voorstellen. Dus het is hetzelfde. Dus hou het eventjes bij elkaar. Okay. Anders denk je dat twee verschillende dingen zijn. Nee, het is hetzelfde. Dus de vijfde engel is de eerste wee. Zesde, tweede wee. En de zevende, derde wee. Gaat samen, is eens hetzelfde. En wie heeft zeker bazuinen? Dus, I will just clarify one thing before confusion sets in. Je hebt in Openbaring 8 vers 2, zagen we, er waren 7 engelen die voor God stonden en die bazuinen werden gegeven. Die eerste 4, zou ik maar zeggen, of wat er gebeurt, die eerste groep, die heeft geen wee. Maar die laatste 3 van die 7 stellen ook het eerste, tweede en derde wee voor. Dus die gaan samen. Dus de 5e gaat samen met het eerste wee. De 6e met de tweede wee. 7e met de derde wee. Oké, ja, dat is duidelijk. Okay. It says here the fifth angel sounded. Now this is now we're in Revelation. We're going to see the fifth angel sounded, and I saw a star from him. This is Revelation 9:1. Dit is Openbaring 9 vers 1. Let op. And to him was given a key of the bottomless pit. En de 5e engel blies op de bazuin, en ik zag een ster uit de hemel op de aarde gevallen, en hem werd de sleutel van de put van de afgrond gegeven. And there rose smoke out the pit like the smoke of a furnace. Vers 2, en hij opende de put van de afgrond, en er steeg rook op uit de put. Now what happened when this angel, what is the trumpet a symbol of? Dus waar is deze een symbool War. van? Die What happened when trompet what happened is- when this angel sound? Oorlog. What happened? A star fell from where? En die ster die viel van waar? Heaven. Van de All right? hemel. But the angel's trumpet is dealing with an alarm of what? Maar waar heeft what's die the mee trumpet te sound of? maken? War. Met oorlog. So what's happening? What's going to be taking place on planet Earth? Wat gebeurt er op aarde? War. Oorlog. And another power is about to be unleashed that's going to bring war to another part of the earth. Er is namelijk een macht die hier opkomt die oorlog zal veroorzaken. As the angel is what? Sounding. Terwijl die engel The trumpet is sounding. bazuint. Huh? The sign of what's coming. Yeah, it's a sign of what's coming, but it's showing you that as the trumpet is sounding, war will be taking place. It's going to bring war upon the planet. Het brengt oorlog op de planeet. But also judgments upon the apostate power, which is the beast of Revelation Maar ook 13 and oordelen 17. over het beest van Openbaring 13 en 17, het pausdom. Now I know just bear with us now. We're going through it slow. We gaan langzaam. Ik hoop dat u het kan volgen. Because I know people are not. We're in a time when the probation is about to close, Want we zijn in een tijd waarin de genadetijd bijna sluit. and it's important that we become students of the Bible. Het is belangrijk dat It's we not. studenten It's van not just het listen to a woord sermon and worden. 11 o'clock I got to go, 12 o'clock I got to go. It's you sitting down now and making sure you know your Bible and study. Nou is het tijd niet alleen maar om naar een preek te luisteren. Zo, het is tijd, ik ga weg. Nee, je moet echt de Bijbel studeren en weten wat je het over hebt. So the angel sounded, and the fifth angel sounded, and watch this, and I saw a star fall from where? Dus een 5e engel blies op de Saw a star bazuin. fall from heaven. Ik zag een ster uit de You know hemel what he op de said? aarde He gevallen. saw a star fall from heaven, right? So what's a star fall from heaven dealing with? What is a star a symbol of in the Bible? Wat is dan de ster een symbool? First of all, we know stars can represent angels. Een ster kan engelen But voorstellen. let's go a bit closer and let's see if we can find what a star represents. Laten we eens even kijken wat dat voorstelt. The Bible says here, what did Jesus say the 7 stars represent in Revelation 1:20? Wat stelde de 7 sterren voor die in Jezus' hand waren in Openbaring 1 vers 20? The Bible said, the mystery of the 7 stars was I saw us in thy right hand and the 7 golden candlesticks. The 7 stars are the angels of the 7 churches, and it says, in 7 candlesticks which thou sawest are the 7 churches.
Openbaring 1 vers 20. Het geheimenis van de 7 sterren die u in mijn rechterhand hebt gezien en van de 7 gouden kandelaren is. De 7 sterren zijn de engelen van de 7 gemeenten. En de 7 kandelaren die u hebt gezien zijn de 7 A gemeenten. star in Bible prophecy represents what? An angel or messenger here. Een ster Keep that in mind. stelt dus een engel of een boodschapper Now you're going to have to keep this in voor. mind because as we break down what this star represents, you're going to see that God is not remiss on describing exactly who that power is and the leadership of that power. Ja, God die gaat heel Watch carefully. precies dat aanduiden als je begrijpt waar een ster over gaat. Dus let op. Okay? The Bible says, well, first of all, let's see. In Numbers 24:17, the Bible says, I shall see him, but not now. But I shall behold him, but not nigh. There shall come a star out of Jacob, a scepter shall rise out of Israel, and shall smite the corners of Moab, and shall destroy the children of Sith. In Numeri 24 vers 17 staat, dus een dingen van Biliam. Ik zal hem zien, maar niet nu. Ik zal hem aanschouwen, maar niet van nabij. Er zal een ster uit Jacob voortkomen. Er zal een scepter uit Israël opkomen. Hij zal de flanken van Moab verbrijzelen en alle zonen van Seth vernietigen. Did everybody catch that? Heb je dat gezien? First of all, notice a stars come out of where? Jacob. But now I want you to get this. De ster kwam uit Jacob. We're going to see something though. A star is a symbol of a religious leader. Het is hier een symbool van een religieuze leider. Was Jesus a religious leader? Was Jezus een religieuze leider? Ja. Yes, he was. Ja. This is what the Bible says in Matthew 2:2. Dat is wat we ook zien in Matthäus 2 vers 2. Saying, where is he that is born king of the Jews? So we have seen his star in the east and have come to worship him. En zeiden, waar is de pasgeboren koning van de Joden? Want wij hebben zijn ster in het oosten gezien en zijn gekomen om hem te aanbidden. So Jesus was represented as his star was represented. He represented him as what? A religious leader. Jezus werd dus ook als ster, als een religieuze leider voorgesteld. Now, is this star in Revelation 9 Jesus? The answer is no. Is dus een ster in Openbaring 9 Jezus? Nee. But the star is representing a religious leader Maar de ster staat wel symbool voor een religieuze leider. who will claim to be a messenger of God. Die zal zeggen Don't miss this dat now. hij een boodschapper van God is. What is this religious? What is the star a symbol of? A religious leader. Dus deze ster is een symbool van een religieuze leider. But this religious leader will claim to be also what? A messenger of God. Maar hij zal claimen of aanspraak erop maken dat hij een boodschapper van God is. Let's go closer. It says here, so what does it mean? What does it mean the star fell from heaven? What does that mean? Wat Star fell from betekent heaven. dat die ster uit de hemel viel? First of all, it means fell from heaven mean perhaps the word heaven this is the Greek word orenos. Het woord hemel, hier is het woord Oranus in het origineel. And it means here the idea of elevation, Dat heeft te maken met een verhoging. meaning heaven being high in this case. It also means by extension, heaven as the abode of God. That's one definition. De lucht, hemel als waar God woont. And by implication, happiness and power, eternity. Maar betekent ook geluk, macht en eeuwigheid. But now listen carefully. Specifically though, Maar in this specifiek word heaven here, orenos, it means the gospel or Christianity. verwijst het hier naar het evangelie. So here is a star, a fallen star, Hier is een gevallen ster that claims to be a messenger of God, die er aanspraak op maakt dat hij een boodschapper van God is. who has rejected the gospel of God, Maar hij heeft het evangelie verworpen. but will claim to be a messenger of God. Maar dan nog maakt hij er aanspraak op dat hij een boodschapper van And will God become is. a great religious leader with thousands of followers. En hij zal een grote religieuze leider worden met duizenden volgelingen. What a deception.
Wat een You're misleiding. going to see again. Let's go closer. And as you can see, I gave you a little hint, because what you got here is that religious leader we're going to find out is Muhammad. We gaan uitvinden dat die religieuze leider Mohammed is. Where he rejects the word of God. Wanneer hij het woord van God verwerpt. And we're going to see later on that he had opportunity to know the truth about the word of God. En we But zullen he later rejects the word of zien- God and exalts the Quran. We zullen laten zien dat hij de kans heeft gehad om het evangelie te leren kennen. we're gonna- Maar dat hij die aan de kant heeft gezet en heeft zijn eigen versie gemaakt in de Koran. But let's go a little bit closer. So we're going to find the fifth angel sounded, and I saw a star fall from heaven and the earth, and to him was given a key of the bottomless pit. That fifth, that fallen star represents the fall, the rise of Muhammad. But he rejected Christianity. So when it talks about him falling from heaven, that was his rejection of the gospel. De vijfde engel blies op de bazuin en ik zag een ster uit de hemel op de aarde gevallen. Het was een gevallen persoon omdat hij het evangelie heeft verworpen. Okay? Let's go a bit closer. So, in Revelation 9, this fallen star is a religious leader that has rejected Christianity. Dus deze gevallen ster is een religieuze leider die het evangelie heeft verworpen. Now, when a star falls from heaven, it's called also a wandering star. Als hij van de hemel gevallen is, dan noem je dat ook wel een, ja, hoe zeggen we dat, een afgedwaalde ster. And a wandering star means an imposter, En a dat houdt, misleader, a deceiver, or seducing. het houdt in namelijk een misleider. Ja. Of iemand die vals is. Die mensen de verkeerde kant op stuurt. It means a fallen star here represents an apostate religious leader, Dus false het is teacher, false prophet, or false minister, imposter. Dus een gevallen ster hier stelt een afvallige religieuze leider voor. Of een valse leraar, een valse profeet, een valse predikers, misleiders. It means the fallen star is a religious leader. This fallen star or religious leader is, or this represented in this case, is Muhammad. There's no doubt Ja. about it. From En de close study. gevallen ster hier, deze religieuze leider, is Mohammed in het verband. And remember, he's fallen because he did what? He rejected the word of God En waarom is hij gevallen? Rejected Omdat the gospel. hij het evangelie heeft verworpen. to exalt the Quran. Om de And Koran. we're going to see what the Quran. We're going to see what the philosophy of the Quran is all about. Ja, in ere te It's houden. because the message came 400 years later. 400 years. It makes sense. Yeah, but just want you to see step by step. But the Bible is telling us. Maar de Bijbel vertelt het I'm not saying anything what I feel. I'm just showing you, give me the definition, how the Bible's breaking down Revelation, the whole issue. Ik geef u de definitie en hoe je met de betekenis van de woorden en de versen het stap voor stap kan zien. Let's go a bit closer. And the Bible says in Revelation 9:1, to him was given the key of the bottomless pit. Er staat, en hem werd de sleutel van de put van de afgrond gegeven. Now what was he given? Wat werd hem gegeven? The key of the bottomless pit. De sleutel van de put des afgronds. So wait a minute. Now let's go a little closer. The key of the bottomless pit. Now what does it mean? It says here a key. What do you do with a key? Wat doe je met een Tell me some things you do sleutel? with a key. What will you do with a key? Open doors. You sure? Openen Okay, en okay. de deur dicht doen. Echt waar. What else you do with a key? Wat nog meer? The key can use the lock door. Lock. Okay, good. Lock door. Okay, good. Well, she's on it. She's on it. Okay, all right, okay. All right. Start a car. Start a car with. So a key can be used to initiate something as well, right? Om iets te beginnen. Yes. Okay. But now notice very carefully. A key is a symbol of opening and locking. But a key can also be used in a metaphor as representing a solution or also a solution that will bring information. Het is ook een manier om een probleem op te lossen en iets wat een oplossing brengt. It's important the meaning of the very chief. It means the key can also mean the meaning of very chief
or vital as a key person. Ja, als je bijvoorbeeld dat woord key hebt, key person, dat is dan echt iemand met een sleutelpositie. Or Zeggen wij. understanding or idea. Hard, okay? Watch carefully. But in Luke 11:52, Jesus tells us what a key represents. In Lucas 11 vers 52 vertelt Jezus ons wat een sleutel voorstelt. Jesus said, "Woe unto you, lawyers, for ye have taken away the key of knowledge, and ye enter not in yourselves, and them that would enter ye have hindered." Note, the key refers to knowledge, which is connected with wisdom and understanding. Oké, wee u wetgeleerden, want u hebt de sleutel van de kennis weggenomen. Zelf bent u niet binnengegaan en u hebt hen die binnengingen tegengehouden. Dus de sleutel staat hier voor kennis, wijsheid of begrip. Now, question, is all knowledge and wisdom coming from God? Is alle kennis en Does all knowledge wijsheid, and wisdom come from God? komt dat van God? Yes. Are you sure? Nee. The answer is no. No. I said all knowledge and wisdom does not come from God. Nee, niet alle wijsheid komt van God. Some come, the Bible tells us, listen carefully. Luister goed. In the book of James, chapter 3, verse 13, listen carefully. In Jacobus 3 vers Because 13. remember now, this is a fallen star. Want dit is een gevallen ster. And we found out it's a wandering star, representing this person has false teachings and false philosophy. En hij heeft een valse filosofie in de betekenis. Okay, now listen carefully. Now you tell me where wisdom has come from. Now he's a fallen star, not a rising star, Hij but a is, fallen star in hij this is case, een all right? gevallen ster, dus hou dat in de achtergrond. Listen carefully. Who the Bible says, it says, where does Muhammad's key of knowledge, wisdom and understanding come from? Waar This is komt important. die wijsheid en dat begrip van hem vandaan? Now this is Deze important kennis. because if you ever talk to a Muslim or somebody like that, Als je al eerder met een moslim hebt gesproken, you will find them sometimes talking with you about they believe the Abraham and Isaac, and you'll be like, wow, these people can not too far away. dan Until hebben ze het over Abraham en Isaac en Jacob. En dan denk je, nou, we hebben eigenlijk best wel veel gemeen. until you see that they got some practices that are good, but then some other practices that are contrary to the scripture. Maar dan zie je een aantal gebruiken die aan de ene kant heel goed zijn, maar aan de andere kant zijn er ook die helemaal niet in harmonie zijn met de schrift. But they would almost make you believe that they believe the same thing you believe, almost. Maar het lijkt net alsof ze bijna hetzelfde geloven als u en ik. So watch this though, but the issue is, where is their philosophy? What is the root cause of where their knowledge is coming from? Where is it coming from? Waar komt hun kennis vandaan? Want hij heeft die Because sleutel. it seems like they got a little truth mixed with error. Want zij hebben waarheid en leugen vermengd. Let's take a look. Let op. It says, James 3:13 says, who is wise and endued with knowledge among you? Let him show out of a good conversation his works with meekness and wisdom. Now, this is if you're wise. Now watch this now. Wie is wijs en verstandig onder u? Laat hij uit zijn goede levenswandel, in het Engels staat, uit zijn goede conversatie. All right. Zijn werken laten zien in zachtmoedige wijsheid. Now notice verse 14. But if ye have bitterness, now listen carefully, Let because op you got to vers think about 14. these are traits and characteristics you got to pay attention Dit to. zijn kenmerken, let op. But if you have bitterness, envy, and strife in your hearts, glory not and lie not against the truth. Wanneer u echter bittere afgunst en eigenbelang in uw hart hebt, beroem u dan niet en lieg niet tegen de waarheid. This wisdom. Vers 15. Now notice what's connected to this wisdom and based on verse 14. A wisdom that brings what? Bitterness, envy, strife. Dus hier staat, dat is niet de wijsheid die van boven komt. This Bittere wisdom- afgunst, eigenbelang enzovoort. This wisdom descendeth not from above, but is earthly, sensual, and Hij devilish. zegt, dit is niet de wijsheid die van boven komt, maar ze is aards, onnatuurlijk en duivels. It says, for where envy and strife is, there is confusion in every evil work. Trouwens, dat woord natuurlijk hier, het betekent ongeestelijk. Now let me ask you a question. Is Islam, Wait one second with the translation here. Aards, ongeestelijk, duivels. Dus dat is aards. Ja. okay? Does Islam's wisdom come from above? Dus
islam, komt dat van boven? Nee. No. Do they carry meekness and do they have meekness with their wisdom? Laten ze zachtmoedigheid zien met hun wijsheid? No. Do they carry strife with theirs? Is Hebben there ze- sensuality in their religion? Is er bitter afgunst? Is er sensualiteit? In hun I need you to religie? think it with me. It's not just me preaching. You got to think it through because you got. What do you mean? erover na. That's what. Since okay, does Jesus allow a man that's 25 years old to marry a 9-year-old girl? Vindt Jezus het oké als iemand van 25, een man, een meisje van 9 jaar trouwt? What is that when you got a 25-year-old man marrying a 9-year-old girl? Als jij een 25-jarige man hebt, It's pedophilia, but it's also called sensual, dat is sensueel, earthly, aards, devilish. duivels. That's what you're looking at. All That's right? what Because it is. Muslim men can marry girls at 25. They can be 25. The girl can be 9 or 8, 12 years old. Don't matter. Ja, die man kan 25 jaar oud zijn en dat meisje mag 8, 9, 12 zijn. And the imams Maakt can niet uit. perform the marriage. And if the girl is 9, he might wait for her to get 12, or he might just go on and take the girl that just like she is. Yes. En soms dan is het zo dat het huwelijk ingezegend wordt door de imam en dat het meisje, zou ik maar zeggen, later geconsumeerd wordt. Maar vaak is het ook al direct. I want you to see in James 3:16 it says, "For where envy and strife is there envy and strife in the Muslim religion?" En er staat, want waar afgunst en eigenbelang is, daar heersen wanorde en allerlei kwade praktijken in vers 17. What are they? Are they? Can they be very militant when they get ready? Why is all of Europe scared? Why are the Europeans scared of the Muslims getting out of hand? Ja, I have to say here, because the translation is terrible here. Want hier staat, jawel, hier staat afgunst en eigenbelang. Maar eigenbelang is niet hetzelfde als strijd. Nee. Ja, het is niet hetzelfde. Waar staat dat in welke tekst? I'm going to translate straight from the English, because otherwise you miss certain Yeah, fine yes. points. Twistgierigheid, ja, dan is die beter. Hier staat eigenbelang. Welke vers is dat? Dit is wel de herziene statenvertaling, maar dan nog. Welke vers is dat? In vers 16, ja. Daar staat waar afgunst en strijd is. Daar is verwarring en allerlei kwade praktijk. Dat is wat er rechtstreeks in het Engels staat. It's very important that you know from the scriptures how to explain this, because you got a lot of people that mistaken Muslims as being something that's really going to be holy. In reality, they're not that. It's not all that holy, and it's got a lot of strife and a lot of hatred and vengeance going on with sensuality. Ja, veel mensen Now, some of the people are nice. De moslimwereld als heel erg heilig en heel precies en zo. Maar er heerst sensualiteit, afgunst, strijd. And to some degree, a woman means nothing. She don't have no rights. En de vrouwen hebben geen rechten. Nee, die worden Bijna niet. misbruikt. I'm just trying to show you what goes on. Now, a lot of people get caught up with that, but they don't realize that they don't understand the deep philosophy. But the Bible warns you that this particular power that has wisdom coming from beneath, when you see the characteristics of sensuality, that's one. Then you see the issue of the strife and bitterness and stuff like that going on. Dus de Bijbel die waarschuwt je ervoor. En die Ja, zegt, know what you're nee, looking er at. is bitterheid, er is afgunst, er is strijd. Historically, watch this. Here we go. Historically, now remember, he was given a key. Vergeet niet, historisch gezien, Mohammed ontving een sleutel. Now, what did we find out a key represent? A key does what? Can initiate something, Een It can sleutel open kan something. iets openmaken, iets beginnen. but a key carries with it knowledge and understanding and Maar- wisdom as well. Maar heeft ook kennis in zich. Historically, En wijsheid. did Muhammad actually possess a key? Had Mohammed een sleutel? It is significant to notice that in Byron, in his essay on this question, says the Quran. The what, everybody? Ja, The Quran, the Muslim Bible, continually speaks of the key. God, as is a key of God, which opened to them the gates of the world and of religion.
Ja, dus Peron in zijn essay op deze vraag van heeft Mohammed deze sleutel bezeten? Antwoord, de Koran, de moslimbijbel, spreekt heel vaak over de sleutel van God die voor hun geopend is, waardoor de poorten van de wereld en religie opengingen. Notice again, it says here, so in the Quran did God give his legate, Muhammad, the power of heaven, which is above, and the fire, which is beneath. With the key, did he not give his the title and power of a porter, so that he may open to those whom he shall have chosen? This is in Pyron's essays. Ja, en hier staat dus in, dus in de Koran heeft God niet aan zijn vertegenwoordiger, Mohammed, de macht des hemels gegeven die boven is en van vuur die beneden is. Met de sleutel heeft hij hem niet de titel en de macht gegeven van een deurwachter, dat hij het mag openen voor diegene die hij gekozen heeft. I want you to see. Now, so we're going to find the Quran is the key. It gave the Muslims their knowledge, power, and zeal. Dus de Koran was de sleutel. Het gaf de moslims hun kennis en macht en ijver. In Gibbon's book, Decline and Fall of the Roman Empire, it says the Arabs languished in poverty and contempt till Muhammad breathed on those savage hordes the soul of enthusiasm. Ja, Edward Gibbon in zijn boek Decline and Fall, daar zegt hij de Arabieren hadden lang in armoede en verachting doorgebracht totdat Mohammed in deze bendes, maar zeggen, de ziel van enthousiasme heeft geblazen. It says, there broke out among the nations of Asia that mighty conflagration, whose flames were to be scattered over the terrified globe, Terrified. by the sons of the desert, guided by their new prophet of unbelief. Ja, hier staat, onder de naties van Azië brak een geweldige samenscholing uit, wiens vlammen zich verspreiden over de angstige wereldbol door de zonen van de woestijn, geleid door hun nieuwe profeet van ongeloof. Okay? So, what is the bottomless pit? Because the Bible says he opened the bottomless pit. Nou staat er in Openbaring 9 vers 1 dat hij opende de put van de afgrond. The word of pit, bottomless pit, means it's the Greek word abusos, and it means a uncultivated place, a wilderness. De put van de afgrond, daar in het origineel vind je daar het woord abyssos en dat houdt in een ongecultiveerde wilde plaats. Okay? Also, it can mean a barren land or a desert. En verwijst ook naar Keep this een in mind. onvruchtbaar woestijngebied. What does bottomless pit can represent? Dus What waar are heeft two het things? het over? A desert Een woestijn and also a what? A barren place or wilderness. of een Keep this in mind. wildernis. All right, let's go a little bit closer. We're going to see. Let's carefully. The scriptures teach that the Arabians lived in the wilderness and desert. De schrift leert ons dus dat de Arabieren leven in de wildernis van de woestijn. This is referring to the Arabia and the Arabs countries of the Middle East. We're going to see. Dit verwijst naar Arabië en de Arabische landen van het Midden-Oosten. The father of the Arab nations is Ishmael, and the grandfather of the Arab nations is Abraham. De vader van de Arabische naties is Ismaël en de opa van de Arabische naties is Abraham. We're going to see a little bit more. The Bible says in Genesis 21:20. Let's go back to history for a moment. Laten we even teruggaan naar Genesis 21 vers 20. No, it says Ishmael dwelt where? In the wilderness. Let's see. In Als je Genesis ziet- 21:20 and 21, it says, and God was with the lad, and he grew, and dwelt in the wilderness, and became an archer. And verse 21 says, and he dwelt in the wilderness of Paran, and his mother took him a wife out of the land of Egypt. What is Paran?
Where is it located? Paran is also represented as here Paran, or the desert of Arabia. Ja, Ismaël woonde in de wildernis en dat zien we ook in Genesis 21 vers 20 en 21. God was met de jongen en hij werd groot. Hij woonde in de woestijn en werd boogschutter. Hij woonde in de woestijn Paran en zijn moeder nam een vrouw voor hem uit het land Egypte. Die woestijn Paran betekent woestijn van Arabië. Okay, let's go a bit closer. Now, what does the Bible say? Who does the Bible say? Now, we got the background, but let's see for closer. Who does the Bible say dwelt in the desert? Let's see something. Wie woonde in de woestijn volgens de Bijbel? The Bible says in Jeremiah 25:24. In Jeremia 25 vers 24. The Bible says, and all the kings of Arabia and all the kings of the mingled people dwelt in the desert. Ja, er staat That dwelt hier in aan where? al de koningen van Arabië. desert. So- En al de koningen van de gemengde bevolking die in de woestijn woont. So we're going to find that the bottomless pit is actually a desert region of the world. Dus die put van de afgrond is een woestijngebied in de wereld. And we're going to see, just a moment, look a bit closer, look a bit more. Let's look at Jeremiah 3:2 again. Kijk in Jeremia 3 vers 2. The Bible says in Jeremiah 3:2, lift up thine eyes in the high places and see where thou hast been lain. And it's with. It says, in the ways that thou hast sat for them. As for the what? The Arabian in the wilderness. Sla uw ogen op naar de kale hoogten en zie, waar bent u niet beslapen? U bent voor hen langs de wegen gaan zitten als een Arabier in de woestijn. So the Arabian is where? In the wilderness. Dus Arabië is in de woestijn. And the Arabian is in the what? Desert. Ja, That's your bottomless pit. daar is de put des afgronds. Remember, the book of Revelation is written in symbols. We're breaking down the symbols step by Want step. Openbaring is geschreven in symbolen. Dus je moet kijken And wat I- de Bijbel daarvan And I zegt. was to tell you, take good notes, because you don't have no Bible study guide that's going to really break that down like we're breaking down now. En schrijf goed de dingen op, want je zult het niet zo vinden in een of ander commentaar. All right, so historical rise of Muhammad. Listen, in 569 AD, Muhammad, born in Mecca, claiming to be a direct descendant of Ishmael, the son of Abraham. Ja, That's in 569 AD. in 569 na Christus werd Mohammed geboren in Mekka en hij claimde directe afstamming van Ismaël, de zoon van Abraham. This is taken from Stephen Haskell's Seer of Patmos, page 162, page Dat 163. is van Haskell, de ziener van Patmos, bladzijde 162 en 163. Then it says here, in 8622, the era of his glory and the date from which his followers compute their time of his start or rise. Ja, vanaf 622. 622 is eigenlijk het tijdperk van zijn heerlijkheid en de datum van waar zijn volgelingen de tijd berekenen. Okay? It says, an historian of the Near East, without question, remember the Bible said I start from heaven, listen to this. It says, an historian from the Near East, without question of the thought of the Bible prediction, when he described the rise of Muhammad, used a language similar to the what? Fifth trumpet. Een historici van het nabije Oosten, zonder te denken aan de Bijbelse uitleg, wanneer hij de opkomst van Mohammed beschreef, gebruikte taal die bijna hetzelfde is als de vijfde bazuin beschrijft. It says, writing of the inspirer of the desert tribes of Arabia, he declared that at this juncture, however, like a meteorite from the blue, came into the world a religion very primary of power, appealing to the evil which lies in men and only partly to the good. This is Yeah. William S. Davis, A Short History of the Near East, page 100. Deze historicus schreef, schrijvend over degene die dus de inspiratie was achter de woestijnstammen van Arabië, verklaarde hij
op dat punt dat het was als een meteoriet, dus als een ster die vanuit de blauwe lucht kwam in de wereld. Een nieuwe religie, vooral een van kracht en niet van liefde. Een strijdende, fanatische, even kijken, militant fanaticisme, ja, een strijdend, militant fanaticisme, die vooral een beroep doet op het kwaad die in mensen ligt en alleen maar gedeeltelijk een beroep doet op het goede in de mens. If you need to understand something, in Seventh-day Adventism, we deal with two aspects. We deal with the Bible, In het Adventisme hebben we twee aspecten, die van de Bijbel and we deal with history. en ook geschiedenis. And the Bible and history must agree. En de Bijbel en de geschiedenis moeten in harmonie zijn. Prophecy is history foretold in advance. Want de profetie is... I have to think about how you're saying this. Dus de profetie is eigenlijk vooruit vertelde geschiedenis. Because history deals with your past, but prophecy foretold in the future. And when you're born, you're looking at it in the past when it was foretold before you were born. Ja, want de profetie werd al voorspeld voordat je geboren werd. En als je het dan meemaakt, dan ervaar je de vervulling ervan. En dan is het geschiedenis intussen. And so you're going to see, but and I know that this is kind of hard. This is not the easiest. It's not one of the easiest studies. Dit is niet een van de makkelijkste studies. But at this time, what we're about to see take place, Maar het is wel belangrijk dat we dat begrijpen, omdat we anders ook niet wat op ons afkomt. you kunnen need to know begrijpen. some of these things and be able to share with your neighbors who have to make decisions. And very soon, if this war continues, it's going to be decisions across America and Europe. Very soon, where they're going to bring back the draft and all type of things. Ja, en dit is een boodschap die we wel moeten gaan delen, ook met mensen om ons heen, omdat ze daar heel snel mee geconfronteerd gaan worden. Als deze oorlog zich doorzet. You may not fully understand it now, Misschien begrijpt u het nu nog niet ten but there are volle, plans underway maar er zijn plannen onderweg to take men and women om mannen en vrouwen te pakken to the front. naar To the het front front, naar de frontlinies. If you study what's going on in Kiev and other places, Als je studeert wat er nu al gebeurt in Kiev en andere every plaatsen, soldier that Russia bring in is close to is almost like $140,000 per man that they got to invest in, they got to train, all the stuff, right? But when they put him in, because of the technology that we have today, his life expectancy on the battlefield is 23 minutes. wauw. This is in Kiev right now. In Kiev nu, they pay a lot of money for Russians coming there. The life expectancy of an individual being drafted, taken right there in Ukraine, Dus als iemand and gepakt sent to wordt the in Russian front Oekraïne later, en die wordt later naar het front gestuurd, is only 23 minutes. zijn levensverwachting is 23 minuten. If you live beyond that, it's the grace of God. Als It's the je mercy of langer dan God. dat You leeft, get out is of het there. de genade van God. Because of the technology we have today. Omdat vanwege de technologie Can you die we imagine? nu You want to hebben. say something, Sebastian? You have a point you want to bring up? No. I thought you might have a point. Okay. All right. But I'm just saying, but that's recently, I was shocked when I heard that. Ik was echt geschrokken toen ik dat hoorde. In other words, the wars that are being fought now are worse than the wars that happened prior to. De we've oorlogen seen in times die past. nu gevochten worden zijn erger dan in het verleden. So a young man, 18 years old, don't know what's really happening with the world, Een jonge And he's- man, misschien and he's 18 thrown- jaar, weet nog amper wat er gebeurt in de and he's wereld. thrown into the midst of the war. Hij wordt in het midden van die oorlog gesmeten. He has a 23-minute survival. Hij heeft 23 This is minuten over in overleven. Ukraine right now. Dit is wat er gebeurt in Oekraïne op dit moment. And if that happened in Ukraine, what do you think may happen in the Middle East? Als dit aspect? gebeurt in Oekraïne, wat denk je in het Midden-Oosten? Especially, and one of the things that's really complicating things is the drones can come in, De drones heb je daar ook nog mee te doen. and people can be killed indiscriminately. Mensen kunnen direct worden Imagine. gedood. Drones, you see the drones and flying in the Je air, ziet die drones. then go in the foxhole and everything else. You can't escape unless you got your foolproof place to be. Je, And the drone can stand outside and wait for you too.
En die droom die kan ook nog op je wachten. More controlling. I'm just trying to tell you I'm just saying what people can do. Ik laat je zien wat mensen in staat zijn te doen. Or they lock you in your picture and they can trace you trace your whole profile. En ze kunnen je profiel checken, alles. These things that we're watching is unheard of. Dit is ongehoord. But I'm just giving you an example where we are. And so the star that fell from heaven, Muhammad, who claimed to be what? A messenger of God. Dus de ster die van de hemel viel is Mohammed, die aanspraak maakte dat hij een boodschapper van God was. While rejecting Jesus Christ, Terwijl hij Jezus Christus God's word, verwerpt, zijn woord and his law. en zijn wet. Historically, though Muhammad rejected Christianity, sometime later, some of his Turks did accept the true Sabbath-keeping Christianity. Ja. Others who did not accept it had respect for it overall. Ja, dus Sabbath-keeping Christianity, not Sunday-keeping. historisch gezien, hoewel Mohammed het ware christendom verwierp, waren er een tijd later, een aantal van de Turken, die wel de ware Sabbat aannamen van het christendom. En anderen die het niet accepteerden, hadden er dan nog wel respect voor. Ja. And now we're going to see that the fifth trumpet and the first woe and the sixth trumpet and the second woe is God's judgment on Eastern Rome and the apostate Christendom represented by the papacy. It enabled the Reformation to go forward. Hier heb je het punt waar we al een Protestant keer eerder Reformation. over gehad hebben hier. Dat de vijfde bazuin het eerste wee en de zesde bazuin het tweede wee, dat God islam gebruikte als een oordeel over het Oosterse Romeinse Rijk en ook het afgevallen christendom zoals het voorgesteld wordt door het pausdom. En dat stelde de reformatie in staat om voorwaarts te gaan. You'll see. And this is again, you got Muhammad doing what? Rejecting the Bible. Hier heb je te maken met That's why Mohammed that's die de represented as a Bijbel fallen star. afwijst. Hij is een gevallen ster. Rejected Jesus and his word. Jezus en zijn woord heeft hij verworpen. Okay? Very important. Again, the star fell from where? Heaven. We got the issue of the first woe, and what's coming out the first row? Wat We're going komt to see uit the het rise eerste of the wee? Mohammedans. Daar zie je Muslim de opkomst world. van de moslims. Okay? Revelation 9:2 says, he opened the bottomless pit, and there arose smoke out the pit as the smoke of a great furnace. Er staat, hij opende de put van de afgrond en er steeg rook op uit de put. Now, what did the smoke do? Wat deed die rook? When he opened the bottomless pit, Toen hij die put he used opende, the key. hij He opened the bottomless gebruikte pit, die and what kennis. happened? Wat gebeurde er? And smoke came out the pit. Rook kwam uit de put. All right, you got the picture? You get the vote? All right? Krijgen jullie het idee hier? Okay. Okay. Make the point. All right. Now, and it says here, and the sun and the air were what? Darkened by reason of the smoke of the pit. Er staat hier als conclusie, de zon en de lucht werden verduisterd door de rook van de put. Okay? And it says, so what does it mean for spiritually, from a spiritual standpoint, that the sun was darkened? Wat and betekent smoke. het Let's see what that's all vanuit about. een geestelijk standpunt dat de zon verduisterd werd? What does darkness bring? Wat brengt duisternis? The Bible said in Psalms 82:5, they know not, neither will they understand. They walk in darkness. All the foundation of the earth are out of course. Psalm 82, vers 5. Even kijken. Ja, zij weten niets en begrijpen niets. Ze wandelen steeds in de duisternis rond. All right? Notice this with me again. Notice again that darkness brings what? They know not. Dus de Meaning they're ignorant. duisternis brengt onwetendheid met zich mee, want ze zeggen ze begrijpen niets en weten niet. Hosea 4:6 says, my people are destroyed for what? Lack of knowledge. They're Daarom zegt lacking knowledge. Hosea 6, mijn volk gaat te gronden door gebrek aan kennis. Okay? So smoke darkened this, but the smoke did what? It darkened the sun. Maar die rook die verduisterde de zon. Let's take a peek again. So the smoke came up, Dus die rook die kwam op and the smoke darkened the sun en and the air. verduisterde de lucht en de Sun zon. and the air were darkened. All right?
Oops, sorry, what happened here? All right, let's take a peek again. So the sun and the air are darkened by reason of the smoke. So now, when the smoke, can you see, is there any light there? Is er nu nog Okay, licht? so that means somehow, when that smoke comes up, it blocks the light of the sun. Keep that in mind. Als die rook opkomt, dan verduistert hij de zon. Dat moet u goed in gedachten houden. Okay, now what does that mean? Want wat betekent dat? The sun being darkened is to prevent meanings. The sun being darkened means it is to prevent the gospel of Jesus Christ from shining throughout the Middle East. Het To betekent... receive, it says, and for the people in the Middle East to receive his message of righteousness. Righteousness Ja. by faith. Dus de zon is verduisterd, betekent dat het evangelie van Jezus Christus gehinderd wordt om te schijnen in het Midden-Oosten, waardoor deze mensen de boodschap van gerechtigheid door het geloof niet kunnen aannemen. Turn to Malachi 4:2 in your Bible. Laten we in Malachi Malachi 4, 4:2, look in your Bible. Malachi zien. chapter 4 verse 2. The Bible Malachi says, 4, but unto vers you that 2. fear my name shall the Son of Righteousness arise with healing in his wings. Malachi Malachi 4 4:2. vers 2. Maar voor u die mijn naam vreest, zal de zon der gerechtigheid opgaan en onder zijn vleugels zal genezing zijn. Notice again, so Jesus is called Son of what? Righteousness. Jezus wordt hier zon der gerechtigheid And is the sun genoemd. here, is the sun here small case or capitalized? Want de zon hier is met een hoofdletter geschreven. It's capitalized. Ja, het wordt met een hoofdletter So geschreven. therefore, sun here is a symbol. The sun, yes, go ahead. Malachi 4 vers 2. Malachi 4:2. Zie je dat voor u die mijn naam vreest, zal de zon der gerechtigheid opgaan. En die zon der gerechtigheid is met een hoofdletter geschreven. Het gaat hier om Jezus. So sun is a symbol of the light of God's word not being able to shine through the Middle East. Even though the apostles started preaching in Jerusalem back in the day, by the time we come to our time, false religion has come in to block the light of Christ's righteousness Ja, to the dus people in the Middle East. De boodschap van de zon der gerechtigheid en van het woord van God, die kan niet meer vrij schijnen in het Midden-Oosten. Ook al lezen we dat de apostelen vanuit Jeruzalem begonnen en het evangelie begonnen te verspreiden. Maar in onze tijd zien we dat het in dat gebied dat het verduisterd is. Het is dus onderdrukt. Ja. Okay, that's what you got. And so we find that righteousness is Jesus. Just And go to then- John, because remember, righteousness gives off what? Light. Let's see, go to Psalms 36:7. Let's see, Psalms 36:7. Geeft licht. Ja, laten we dat zien in Psalm Psalms 36. 36. In Psalms 36:7, Vers 7. the Bible says here, 37:6, 37:6. Psalms 37:6, it says, Psalms 37:6. Hier 37:6. I gave you 36:7. 37:6. 37. Bij 37. ons is het vers 7. Maar hij zegt 37 cent. Psalms 37:6. 37:6. Uh-huh. It says here, he shall Oh, bring yeah. forth thy righteousness as the light, and thy what? And thy judgment as an... What is connected with light? Oké, dus Righteousness as what? Light. Psalm 37 vers 6. Hij zal uw gerechtigheid tevoorschijn doen komen als het morgenlicht. Uw recht doen stralen als de middagzon. So what is being blocked? Dus wat wordt er By hier the smoke coming out that geblokkeerd pit? door die rook? Righteousness. So Gerechtigheid. but where is the wisdom coming from that's brought this on? Maar From waar beneath komt or die from above? wijsheid vandaan die hier was gekomen? Van beneden of From van beneath. boven? And where and Van and beneden. what type of wisdom that comes from beneath? That's En gonna waar kwam dat vandaan? earthly, Het was aards, sensual, het was sensueel and devilish, en duivels. and full of Ongeestelijk strife duivels. and bitterness. En het ging over strijd en bitterheid, All afgunst. right, just want you to see what you're looking at. The Bible is telling you, giving you the exact characteristics of the religion. De Bijbel geeft u precies de kenmerken van deze religie. Then it goes on and says here, it says the word here in Psalms, you light. Jesus says in John 8:12, I am the light of the world.
In He Johannes, that followeth me shall not walk in darkness, but have the light of life. in Johannes 8 vers 12 zegt Jezus, ik ben het licht der wereld en wie met mij gaat, hoeft niet in de duisternis te In wandelen. Psalm 119, 123, In the Bible said, Psalm 119 vers 123. Mine eyes were filled for thy salvation, for the word of thy righteousness. Mijn ogen zijn bezweken van verlangen naar uw heil en naar de belofte van uw gerechtigheid. And then we find in Psalms 119, 172, my tongue shall speak of thy word, for all thy commandments are righteousness. We talked about that earlier. En in vers 172, mijn tong zal uw woorden bezingen, want al uw geboden zijn gerechtigheid. But Jesus, his word and his commandments all give what? Light. Want Jezus, zijn geboden en zijn woord geven allemaal licht. Okay, it's very important. Watch it a little closer now. Here we go again. Now, what does the Spirit prophecy say about Mohammedanism? Wat zei de geestenprofetie over de islam? It says the home missionary September 1892 wrote, Ellen White writes, In het boek The Home Missionary schrijft de zuster White, Mohammedanism has its converts in many lands. de islam heeft zijn bekeerlingen in vele landen. Now, this is very important because you got Adventists doing this very thing today. Listen carefully. En let op, want veel Adventisten doen nu precies hetzelfde, dus let op. It says it says its advocates deny the divinity of Christ. En degene die deze religie vertegenwoordigen, verloochenen de godheid van Christus. And this is what she says. Shall this faith be propagated? En ze vraagt hier, moet dit geloof worden gepropageerd, ondersteund worden? And the advocates of truth fail to manifest intense zeal to overthrow the error and teach men of the pre-existence of the only Savior of the world? En ze vraagt hier, moeten dan de vertegenwoordigers van de waarheid falen erin om die intense ijver aan de dag te leggen, om deze dwaling teniet te doen en mensen te leren over hoe zeg je dat? Het originele bestaan van de enige heiland van de wereld. So she talks about Christ having a Wijzend naar Jezus. She talks about Jesus has a pre-existence, and she shows that Jesus is divine. Dus ze laat duidelijk zien As dat well as human. You Christus don't see that. ten eerste goddelijk is en tweedens dat hij al bestond voordat hij naar deze wereld kwam. And so you got Adventists going on here believing that Jesus is not divine, then they're in the same era that the Muslims are in. Ja, dus als je nu Adventisten hebt die de godheid van Christus verloochenen, dan geloven ze precies hetzelfde als de moslims. Somebody might want to change religion, okay? Okay? We're going to see. Now, what does it mean, the air darkened? Let's talk about Wat that. betekent het? We hebben nou gezien Because the wat sun het was darkened and betekent. the air was darkened, right? Dat de zon verduisterd was, maar wat betekent het dan dat de lucht verduisterd So what does it mean for the air to be darkened? It says here, John 3:8, the wind bloweth where it listeth, and thou hearest the sound, but cannot tell whence it cometh. So is everyone that is born of the Spirit. Johannes 3 vers 8 zegt, de wind waait waarheen hij wil en u hoort zijn geluid, maar u weet niet waar hij vandaan komt en waar hij heen gaat. Zo is het met iedereen die uit de geest geboren is. But what is air connected with? The Holy Spirit. De wind, ofwel lucht, is verbonden met de Heilige Geest. And we're going to find, so question. Now when God said the sun was dark and the air was dark, and there's only two things left in the sky. What's left in the sky when the sun and the air are dark? Oké, vraagje. Als de It gives zon light. er niet meer is en de lucht is verduisterd, wat is er dan nog over in de lucht? Niks meer. Nee, onze... A moon, Niet waar. the De moon, maan is er nog. the moon and the stars. En de sterren zijn er nog. Watch this. What? Van welke we vlag hebben. Now y'all need to pay attention because what God just did now, He's about to show you the national emblem of Islam Dan nu from the laat hij je Scripture. het nationale symbool van de islam zien met dit. It says here, what is left in the heavens and the sun when the sun and air darken? Answer, moon and stars. So what is the emblems or the national flag of Islam of Turkey or the former Ottoman Empire? It is a flag with a crescent moon and a star.
Ja, dus wat je nog over hebt met de zon die verduisterd is en de lucht die verduisterd is, dan heb je nog een halve maan en de sterren over. En die vind je dan ook op de vlaggen van het vorige Ottomaanse Rijk en ook van Turkije en trouwens heel veel landen van de islam. Many Arabic countries, not It's all only there. one. Everything, the Bible gave you exactly their emblems. De Heer heeft je precies die symbolen laten zien. It's all there. We're not making up anything. allemaal This is your word. The word of God is telling you. Your Bible is telling you all this Je step by Bijbel step. vertelt je dit allemaal. Let's go a bit closer. It says here, now let's be sure, but wind also represents the Holy Spirit. We talked about that. Let's take a look in Acts chapter 2, verses 2 through 4. And suddenly there came a sound from heaven as a rushing mighty wind, and filled the whole house where they were sitting. And there appeared unto them cloven tongues, like as of fire, and sat upon each of them. And they were all filled with the Holy Ghost, and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. The air is a symbol of the Holy Spirit, who brings conversion to the sinner of men and women. Ja, dus hier in Handelingen 2, vers 2 tot 4, zie je weer het aspect over de Heilige Geest verbonden met lucht of wind. Dan zie je, plotseling kwam er uit de hemel een geluid als van een geweldige windvlaag en dat vervulde heel het huis waar ze zaten. En aan hen werden tongen als van vuur gezien, die zich verdeelden, en het zat op ieder van hen. En ze werden allen vervuld met de Heilige Geest en begonnen te spreken in andere talen, zoals de Geest hun gaf uit te spreken. Dus de lucht is een symbool van de Heilige Geest, die bekering brengt aan zondige mannen zowel als vrouwen. Okay. Now it says here in Revelation 9:3. Openbaring 9 vers 3. And he came, and he says, and there came out of the smoke. Now, what came out the smoke? En wat kwam er uit die rook? Locusts Er kwamen upon the sprinkhanen. earth, and unto them was given power, as the scorpions of the earth have power. En hun werd macht gegeven zoals de schorpioenen van de aarde macht hebben. Now, if you think this thing is hideous, I'm only giving you the description that the Bible gave concerning how that locust is supposed to look. Ik So, geef so u, don't think I'm giving you some little monster movie. No. ik geef u geen monster movie of zoiets, dus let This is op. exactly what the Bible said. I'm just going by Dit is- what the scripture said in Revelation, all right? Dit is wat de Bijbel zegt. My wife sees that and she cringes. Oh my God. All right, but that's what you see. Watch a little Mevrouw closer. dat zou zien, hè? Look carefully. All right, now. So we're going to find that the locusts, we're going to see, Dus we zien hier dat die sprinkhanen, this, it says in Revelation 9:2, the sun and the air were darkened by reason of smoke and of the pit, and there came out of the smoke, what? Locusts. ja, dus de zon was verduisterd en de lucht en door die rook van de put en uit die rook kwamen de sprinkhanen. Okay, let's see. Locusts came up out of the pit. Ja, die Out of that smoke. sprinkhanen. Okay? All right. So that's what you're looking Since at. when do they have wings? They got wings. You go back and read. Go back and read. They're But fly- they're very funny. How they gonna come out the pit if they don't have wings? The locusts have the Bible. But then the wings look very funny in this one. Yeah, but this is your issue. Yeah, like more like a bat or something. instead Yeah, but of these a- are insect wings. If you look carefully, because they're see-through. Bat wings are not see-through like that. So, you'll see later. But let's go a bit closer. But them locusts coming up that pit represents what? And Watch when die- this. The locust is the children of the Middle East, the Arab warrior, Turks, and the Ottomans that are coming up out of that bottomless pit, which is represented the desert or the earth. So don't get caught up in the imagery without understanding what the real meaning is. Oké, de sprinkhanen zijn de kinderen van het Midden-Oosten, de Arabieren, de Arabierse strijders, de Turken en de Ottomanen. Okay? Want everybody to see what's going on. That's what you got going on. A little bit Dit closer is wat er gebeurt. as we're looking at what's happening. Then it says, in the Bedouin romance of Antar, the locust is introduced as a national emblem of the Ishmaelites. This is Mohammedanism Unveiled, Volume 1, page 217. Ja, in dit boek, in de Bedouine romans van Antar, wordt de sprinkhaan geïntroduceerd als het nationale embleem van de Ismaëlieten. The modern Arab flags of coat of arms
is while Pan-Arab symbols favor eagles and hawks, a few of the modern Arab states utilize the lion to represent strength and authority because it has teeth of a lion. What do you mean Pan-Arab? Pan-Arab means the Arabian Peninsula. Basically, it's all the Pan-Arab Arab nations coming together. Oké, die Arabische naties samen, die hebben normaal ook vaak als symbool de adelaar of andere roofvogels. Maar een paar moderne Arabieren gebruiken ook de leeuw als teken van autoriteit. Because they got hair like, they have a body like a locust, they have hair like women, and they have the teeth of a lion. Ja, als je verder leest... Everything, all the symbols mean something. Let me just see, where was it? Ja, als je even vergelijkt vers 8, staat er... Ze hadden haar als haar van vrouwen, hun tanden waren als tanden van leeuwen. We're going to see. In vers 8, 9 vers 8. Okay, you're going to see that a little closer. Now, where did locusts come from? Waar kwamen die sprinkhanen vandaan? Let's see where the locusts come from. Laten we kijken waar ze vandaan komen. And we read about, the first time we read about literal locusts is in the story of Moses and then on the children in Egypt. De eerste letterlijke sprinkhanen waar we over lezen is in het verhaal van Mozes en de plagen. It says, and the Lord said unto Moses, stretch out thy hand over the land of Egypt, for the locusts, and that they may come upon the land of Egypt, and eat every herb of the land, even all that the hail had left. Toen zei de Heer tegen Mozes, strek uw hand uit over het land Egypte, omwille van de sprinkhanen, zodat zij over het land Egypte opkomen en al het gewas van het land opvreten, al wat de hagel heeft overgelaten. It says, and Moses stretched out his hand stretched forth his rod over the land of Egypt, and the Lord brought in what? An east wind upon the land all that day and all that night. And when it was morning, the east wind brought the locust. The locust came with the what? East wind. Pay Toen attention. strekte Mozes zijn staf uit over het land Egypte en de Heere bracht die hele dag en die hele nacht een oostenwind in het land. En het gebeurde toen het morgen geworden was dat de oostenwind de sprinkhanen meevoerde. Dus de sprinkhanen kwamen van het oosten. Okay. And then it says, and the locusts went up upon the land of Egypt and rested in all the coasts of Egypt. Very grievous were they before them, that there were no such locusts as they, neither after them shall be such. For they covered all the whole earth, so that the land was darkened, and did eat the fruit of the trees which the hail had left, and the green herb, it says the green things in the trees. It says here, and said there remained not any green thing in the trees, or in the what? Herbs of the field throughout all the land of Egypt. Vers 14 en 15. De sprinkhanen kwamen op over heel het land Egypte en streken neer op heel het gebied van de Egyptenaren. Een zeer grote zwerm. Nooit eerder is er zo'n zwerm sprinkhanen geweest en hierna zal er nooit weer zo een zijn. Want zij bedekten de oppervlakte van heel het land, zodat het land erdoor verduisterd werd. Ze vraten al het gewas van het land op en al de vruchten van de bomen die de hagel had overgelaten. Er bleef niets groens aan de bomen en aan het gewas van het veld in heel het land Egypte. Do you know what that means? Weet u wat dat betekent? Now in Egypt, that was their eating all the green things. That's economics. You're talking right there. Wat je hier ziet is dat heeft een directe invloed op hun economie. Als Their al dat economy groen opgegeten thrived off of their this is your food sources you're talking. Hier heb je het over voedselvoorraden. Now this was the locust coming in Egypt. En die kwam over Egypte. But the locust represents who Maar today? de sprinkhanen, wie stelde The children of het the voor? east. De kinderen van het oosten. This is economic pressure being forced upon the people because the locust came in a literal sense here. Economische druk kwam op de mensen hier, omdat de sprinkhanen in letterlijke zin What's happening kwamen right now? over Egypte. Wat gebeurt er nu? What's happening to food Wat gebeurt er nu met het eten? prices? What's happening on the Strait of Met de Hamas right now? prijzen.
Met die straat van Hormuz. Die Who dicht is. controls that strait? Wie beheerst die straat? The children of the east, the De locusts. kinderen van het oosten. Dat zijn de sprinkhanen. And what are they saying causing the food price to go up, gas price to go up? En wat zorgt ervoor dat die gasprijzen en die voedselprijzen stijgen? The Bible is showing you again. De Bijbel laat je zien. If you know the history background, you know jij de the geschiedenis characteristics of kent. this, what we're talking about here. En de kenmerken. You start seeing that the same thing is happening in our time, but on just a little slightly different level, but zie je. using the same powers. Dan zie je dat hetzelfde in onze tijd gebeurt, een beetje anders, maar dat dezelfde machten erachter zitten. I want you to see what's happening. Dus kijk goed. And so, what do locusts symbolize? Let's take a look again. Laten we opnieuw kijken wat die sprinkhanen In voorstellen. in Judges 6:3. In Richteren 6 vers 3. And so it was when Israel had sown, the Midianites came up, and the Amalekites, and all the children, it says, and the children of the east, even they came up against them. In Richteren 6 vers 3, want het gebeurde telkens als Israël gezaaid had, dat Midian optrok. Ook Amalek en de mensen van het oosten trokken tegen hen op. Now we saw what the natural locust insect does to green trees and affect the economy, right? Je weet wat de letterlijke sprinkhanen kunnen doen met groene bomen en groene gewassen. Now, Maakt je economisch helemaal stuk. now listen to the symbol that's reality dealing with the children of the east. Listen to these particular people and what they did to Israel. Maar Listen wat carefully. deden de Midianieten, de kinderen van het oosten, hier met Israël? The Bible said, and they encamped against them and destroyed the increase of the earth. What's the increase of the earth? Dan sloegen zij hun kamp tegen hen op en deden de opbrengst van het The land harvest. niet. Dat The is de harvest oogst. that deals with the economics and financial well-being of the country with food, dealing with your food again and economy. Dat heeft weer met de economie en je voedsel te maken. Listen carefully. Let op. Increase of the earth till they come unto Gaza. Man, anything going on in Gaza Tot right now? waar men bij Gaza komt. Hey, Y'all remember anything that's happening in Gaza right wat now? gebeurt er in Gaza? What is Trump? What is Yahoo and them trying to do with Gaza? Wat doen ze met Gaza? To take the Palestinians out of Gaza completely. Om hen That's helemaal weg te what's sturen. causing the war in the first place. Dat veroorzaakte de oorlog in de eerste plek. Because Israel wants a complete Israeli state with no Palestinians around whatsoever. Want Israël wil een totale Israëlische staat en zonder de Palestijnen. The Bible goes on and says, and left no, listen carefully, and left no what? En ze lieten in Israël No substance. What is substance talking niets about? over om van te leven. No harvest, no food. Geen, It says geen eten. it says no substance for Israel, neither what? Sheep, nor ox, nor ass. Geen schaap, geen rund en geen ezel. This is food. This is economics here. This is food supply you're Dit talking is about. economie, dit is voedsel. Better pay attention. Voorziening. It's coming. And So, transportation also, so if by I'm the way. so if I'm looking at this in history, and I'm watching this sacred history being repeated again, where I see Islam on the scene now in modern time. Dus als je dit ziet, deze geschiedenis, en dan weer wat er in onze tijd gebeurt. What is the Bible warning me, or what can I expect to start happening if the war continues the way it's going now? Wat kan ik dan verwachten als dit verder gaat, deze oorlog? I can expect economic fallout, Dan kan ik economische problematiek high gaan prices in zien. food and gas, Hoge prijzen met people protesting in the streets, protesten, tekort aan eten. economic collapse or shutdown. Ja, economisch dat dingen failliet gaan. Oh, I want you to see, God tells us everything ahead of time if we pay attention. God vertelt ons alles van tevoren als we maar goed opletten. And the Midianites, Judges 7:12, look what it says. Ga even naar hoofdstuk 7, vers 12. The Midianites and the Amalekites and all the children of the east lay along the valley. All the children of the east lay along the valley like what? En Like Midian grasshoppers. En Amalek en al de mensen van het oosten lagen in het dal, zo talrijk als sprinkhanen. For multitude, and their camels, listen, and their camels were without number, as the sands by the seaside for multitude. En hun kamelen waren ontelbaar, zo talrijk als de zandkorrels die zich aan de oever van de zee bevinden. So imagine this people
Dus deze mensen left no substance for Israel. lieten niets voor Israël over. And they lay along the valley like what? En ze waren als Locusts or sprinkhanen grasshoppers. in dat dal. Who is this referring to? The children of the East. En waar ging dat over? De kinderen van het oosten. The Middle East, what you're watching right now. Midden-oosten, waar je nu over hebt. All right? The locusts are the children of the East, the Middle East, the Arabic world. De sprinkhanen zijn de kinderen van het oosten, het Midden-oosten, de Arabische wereld. And what are they saying now? En wat zeggen ze? Stop the war, save Gaza. Stop de oorlog, red Gaza. This is what you just see. What you see. This is modern children of the East today. Dit zijn de moderne kinderen van het oosten. And we're watching the economic fallout taking place because they claim to be controlling the Strait of Hormuz, so they deals with business and trade. En zij beheersen die straat van Hormuz die alles met de economie te maken heeft. Ja, en same brother en sister, hè? Moslims. Uh-huh. Let's go closer. Half, Now, hè? in Revelation 9:5, the Bible likens to them. The Bible talks about where their power is at. In Openbaring 9 vers 5 zien we waar hun kracht in ligt. It says, and to them were given that they should not kill them, but that they should be tormented 5 months. For their torment was as a torment of a scorpion when it striketh a man. En hun werd macht gegeven, niet om hen You te ever get stung by a doden, scorpion maar before? om hen te pijnigen 5 You don't want to get maanden bit. lang. You don't want Hun to. pijniging was als de pijniging door een schorpioen wanneer hij een mens steekt. You En dat is behoorlijk pijnlijk. you don't want to get stung by no scorpion. Believe me when I tell you. It says here the prophecy of the 5 months in that stand. Now, we're gonna break here as we come down to this point right here, because still a lot more to cover. But to give you a break, it says the prophecy of the 5 months in the prophecy of 5 months in prophecy. A day stands for a year. Ezekiel 4:6 and Numbers 14:34. Ja, oké, one second. Dus de profetie, dat die macht hun gegeven werd om niet te doden, maar wel te pijnigen, duurde 5 maanden lang. We weten dat 1 dag voor een jaar staat. Dus hoeveel heb je dan? And so we're going to find in Numbers 14:34. Zoals we zien in Numeri 14, vers 34. And after the number of days you search the land, even 40 days, each day for a year, shall ye bear the iniquity 40 years, and ye shall know the breach of promise. Ja, dus Numeri 14, 34, hier zien we het dag-jaarprincipe, overeenkomstig het aantal dagen dat u dat land verkend hebt. 40 dagen voor elke dag een jaar zult u uw ongerechtigheden dragen, 40 jaar lang, en u zult van mij tegenstand ondervinden. There are 30 days in a biblical month. Er zijn in een Bijbelse maand 30 dagen. 30 times 5 is 150 days or 150 years. Ja, dus het komt op 150 dagen, zijn 150 jaar. Want 5 keer 30. In Revelation 9:3 it says, and to them were given power as the scorpions of the earth have power. In Openbaring 9 vers 3, en hen werd macht gegeven zoals de schorpioenen van de aarde macht hebben. Okay? It says, the sting of the scorpion is in his tail. The tail is the teachings of the Quran. Ja, de steek van een schorpioen zit in zijn staart. En de staart is de leer van de Koran. Okay? And so did we know that these were the children of the East? Dit zijn de kinderen van het oosten. And they have a sting in their tail like a scorpion when it striketh a man. En ze hebben... Ai. Okay? Okay. I want you to see, all right? Okay. You get the idea, all right? Het idee. Ai. But It's John really saw bad. it also. Yeah, John saw it too, right? This sting and scorpion said, yeah, I think, Pastor Barry showing a violent act here. Hold on. Okay, good. Let's get the idea. That's what it's talking about. Then it says here in Revelation 9:4, and it was commanded they should not hurt the grass of the earth, nor any green thing, and any tree, only those men who have not the seal of God in their foreheads. Maar vers 4 zegt, en tegen hen werd gezegd dat ze geen schade mochten toebrengen aan het gras van de aarde, of welke groene plant of welke boom dan ook, maar alleen aan de mensen die het zegel van God niet op hun voorhoofd hadden. Now we're going to stop here.
We gaan hier because stoppen. we're done with the seal of God aspect, and we're going to talk about that a little bit. But at the same time, what we're going to see that there were people in those times that were keeping the Sabbath, and because they were Sabbath keepers, the Muslims had respect for them and didn't harass them or do anything to them. We zullen zien dat diegenen die het zegel van God hadden, dat het die mensen waren die de Sabbat in ere hielden. En dat daardoor de moslims respect hadden voor die mensen en hun in leven lieten. And we're going to find out that if it wasn't for the Muslims, there would have been no Protestant Reformation. En we zullen ook zien dat als er geen moslims waren geweest, dan was er helemaal geen protestantse reformatie geweest. Now I know it's a lot, but Dat is dankzij de moslims. I know I'm in Europe, so I know people in Europe really study, so that's good. That's a good thing. Ik durfde deze studie met u te houden, want ik ben in Europa, dit is jullie geschiedenis en ik neem aan dat jullie studeren. And you may not catch it the first time, but if you go back over and start studying, everything will start clicking. Maar misschien dat u nu nog niet alles kunt volgen, maar als u naar huis gaat en deze dingen verder studeert, dan zal dat verder in uw gedachten zich settelen. Because on the second round, once we finish this, we're going to take you into what is actually happening in the Middle East. Want als we dit hebben bestudeerd, dan kunt u zien wat er vandaag gebeurt in het Midden-Oosten. But you need to know the background, because if I just take you right to going on what's going on in the Middle East, then what happens is you get caught up in sensationalism. Ja, But you don't know what the real foundation is or why we're talking about that. als ik direct u zou laten zien van wat er gebeurt, zou u dat kunnen nemen als iets wat sensationeel is. Maar je moet weten waar dit vandaan komt en waar het op gestoeld is. And this prophecy, remember, this is going to take us to the early history. Remember, this is the fulfillment of the first angel, the everlasting gospel that's in the first angel's message. En de vervulling van de eerste engel boodschap zit hierbij. And if this prophecy meets fulfillment, then guess what happens to 2300 days? En als deze It means it will profetie meet fulfillment. zich vervult, de 2300 days. Because they're connected. It's a chain Maar of ze stuff. zijn Everything's a verbonden chain. ook met de 2300 avonden en morgens. Het is een kettingreactie. So we're going to stop here, We and gaan hier we'll stoppen. give you a little break, and En then we we geven come u back. een pauze en dan komen we So terug. get some water, get some fresh air. If you need to go for a walk, if you need to jog, do everything you need to do. I slept in the alles wat u moet only reason doen. only reason why I'm alive right now because I slept in the car the whole time they were here. To the point that my sister just kept looking at me saying, Mijn zuster and- keek naar mij, want ik zat te slapen onderweg. And Sebastian even had to tell me, hey, hello, Pastor Barry, wake up. All right, Totdat so, Sebastian zei, het is tijd. because I was dead, but now God is good. Maar God is goed. But I just want you to see. So take time, think about it. And I Neem don't tijd te want, denken erover. because when you study like this, it's sometimes called information overload. You be like, Als u dit studeert, dan is het echt... Wow. it's a lot to cover, but we got more coming. So get Maar ready. we hebben nog meer, dus wees voorbereid. So I just want to make sure. I'd rather give you bread, a lot of bread, than no bread. Beter goede maaltijd dan te weinig. You can take some home and put it in a bag, and eat some later. U kunt nog iets in de tas stoppen en later But eten. it's bad enough. But it's bad when you come place like, man, I ain't get nothing to eat today. Maar als je naar een plek gaat, oh ik heb helemaal niks gekregen om te eten, dan is het niet goed. So let's have a word of prayer. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, we ask that you please help us as we are studying this out. wilt u ons helpen als wij dit onderwerp That your Holy bestuderen? Spirit will make your word plain to us. Dat uw Heilige Geest dingen duidelijk mag That maken. we will have our minds with a joy to understand these things. En dat we vreugde mogen ervaren om deze dingen te leren kennen. And see the relevance of what is taking place now. En de relevantie te zien van de dingen die nu And plaatsvinden. that sacred history is being repeated. En ook dat deze gewijde geschiedenis zich Especially herhaalt. sacred history given to the Adventists from 1840 going into 1844. Vooral wat gegeven is aan de Adventbeweging in 1843 en On a 44. spiritual worldwide level. Op een geestelijk wereldwijd niveau. Showing that the probationary period is soon to close. Wat laat zien dat de genadetijd spoedig zal sluiten. And that Sunday laws and wars and nations angry will be very much a reality En very dat soon. zondagswetten en oorlogen heel snel een realiteit zullen zijn. And you said now is the time for us to prepare.
En nu is de tijd voor ons om ons voor te bereiden. Help us think about these things Help ons over deze dingen na te and denken. work out our salvation with fear and trembling. En ons redding uit te werken met vrees en beven. Looking to Jesus, the author and finisher of our faith, En dat we naar Jezus opzien, de auteur en de voleindiger van ons geloof. who is in the most holy place of the heavenly Die sanctuary. nu in het heilige der heiligen is, in het hemels heiligdom. In Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. Amen. All right, take a break. Super interessant. All right. So, the message on Islamic Bible prophecy is one of our Adventist pillars. And so we thank the Lord and Pastor Barry for teaching these things, and how is this actually relevant to our message and to our history, and also relevant today. We will sing a song, and then we will go into the potluck, Oh. and then we'll take a break, and then we will come back for a short time. Mm-hmm.